Voor de tweede keer op rij een serie luistervinken in het Theater van Heerlen. 6 lezingen van ruim 2 uur met zeer uiteenlopende onderwerpen, prachtige muziekfragmenten in beeld en geluid en live optredens door de jongste studenten van het conservatorium. Waar gaan we het over hebben? Onder andere over toonsoorten, over dat pianoconcert in G groot of die symfonie in C klein, met de vraag, wat heb ik eraan en hoe werkt dat, hoe zit het allemaal in elkaar? Passie, requiemcomposities, muziekstukken die we nog niet kennen, vrouwelijke componisten komen aan bod. En we leggen Bach op de snijtafel, eindelijk de gelegenheid om te ontdekken wat hem zo tijdloos, geliefd maakt en vooral uniek. De geschiedenis van de Engelse klassieke muziek komt ook voorbij met Michael Tippett, Benjamin Britten, William Byrd, al die jongens, Ray Vaughan Williams en noem ze maar op. Na de 6e lezing is er een afsluitend concert door de BBC Scottish Symphony Orchestra met het smaakvolle celloconcert van Dvorak en de meeslepende enigma-variaties van Elgar. Ik vind het een voorrecht en een sport om u te laten delen in mijn passie en mijn drive voor klassieke muziek. Ik zou het bijzonder leuk vinden u als luistervink te mogen begroeten bij de luistervinken.